Ja, het is een ongelooflijk krap race. En, aan de ene kant is het een voordeel als je heel erg dicht bij elkaar zit, want dan hou je elkaar heel erg scherp. Als je alleen bent of uit het zicht, dan is het toch moeilijker om continu die performance boven je 100% te houden. Maar ja, soms word je er ook toe gedwongen. En soms, zoals wij het hadden met een grote bui, met een grote squall, waarin je dan toch op een ander stuk water komt, waarin je dan niet meer terugkomt naar de vloot en dan toch je eigen pad moet gaan varen. En soms werkt dat heel goed uit. En het werkt, leek even heel goed uit te pakken voor ons. Maar uiteindelijk ook daar, we hadden weerlijnen niet altijd op volgens de modellen. En wellicht hebben we anders geïnterpreteerd dan ook de andere teams. En uiteindelijk hadden we niet bij het juiste eind. Maar dat gebeurt, maar ik ben ervan overtuigd dat we wel een keer bij het juiste eind gaan hebben. Of een ander team. En dat uiteindelijk met toch wat excentrieke manoeuvres er toch uiteindelijk een podiumplek in zet. Absoluut. Ja, het was echt heel gaaf om deze lek te doen. Voor mij is het echt een full ocean race lek. Je begint in Europa en je eindigt in Zuid-Afrika, in een ander continent. Je gaat richting over de trade winds naar over de Equator, de evenaar. En uiteindelijk beland je hier. En het is best wel onwerkelijk, wel echt heel erg gaaf om hier in Kaapstad aan te komen. Ja, het is een redelijke onstuimige lek voor ons. We hebben echt keihard geknokt om zo goed als kwaad een goede performance neer te zetten. En helaas hebben we een paar momenten de boot net even gemist qua moes op de baan, zeg maar. Qua grote windpatronen en alles. Maar uiteindelijk lagen we laatste. Dat was natuurlijk echt het minste wat je wil. En uiteindelijk toen, pas vandaag, zijn we langs de turnertijd geknokt en een laatste geworden. En het is natuurlijk niet waar we op gehoopt hadden, maar ja, uiteindelijk wel, iets meer dan iets, zeg maar. Maar we hebben weer echt best wel veel geleerd en het is gewoon een hele beetje een hechte club. En er is gewoon veel te leren en blijven gewoon doorgaan.